Ga helemaal comfortabel zitten op je stoel. En kom helemaal in deze ruimte. Hoor de geluiden om je heen. Voel de ruimte om je heen. De temperatuur. Voel de stoel waarop je zit. En voel je lichaam. Helemaal zoals het nu is. Je hoeft helemaal niets te veranderen. Je neemt alleen je lichaam waar. En voel de beweging van de ademhaling. Voel hoe je lichaam wat ruimer wordt om de inademing te ontvangen. En voel hoe je lichaam ontspant bij de uitademing. Je neemt alleen waar. Je hoeft niets te doen en niets te veranderen. En dan ga je met je aandacht naar je voeten. Voel je voeten op de grond. En neem je voeten waar. Voel je enkels. Je onderbenen. Je knieën, je bovenbenen, je billen, je bekkenbodem, je buik, je maag, je onderrug. Je bovenrug, je borstkas, je schouders, je bovenarmen, je ellebogen, je onderarmen. Je handen. Voel je nek, je keel, je hals. Voel je hoofd. Je hoofdhuid, je haren. Je ogen, je neus, je mond, je wangen, je kaken,
En voel dan je hele lichaam tegelijkertijd. Jouw lichaam, die een uitdrukking is van jouw ziel. Een uitdrukking van wie jij werkelijk bent. En je ziel is jouw goddelijke vonk. En die goddelijke vonk zit in het midden van je borstkas. En ga daar met je aandacht naartoe. En bij de inademing maak je dit lichtpunt groter. Alsof het een ballon is die opgeblazen wordt, waardoor het licht van jouw goddelijke vonk helemaal om jou heen komt, van binnenuit. En bij de uitademing blijft dat licht om jou heen en voel je tegelijkertijd het lichtpunt in het midden van je borstkas. Bij de inademing voel je het licht van jouw lichtpunt in en om jou heen. En bij de uitademing voel je de oorsprong van dat lichtpunt in het midden van je borstkas. Jij straalt van binnenuit. Daar hoef je niets voor te doen. Daar hoef je alleen maar voor te zijn. En het lichtpunt, de goddelijke vonk in jou, is verbonden met de bron van het universum en het hart van Moeder Aarde. De bron van het universum is onvoorwaardelijke liefde. En bevat alle mogelijkheden die er zijn en daarbuiten. En die bron staat altijd achter je. Draagt jou, steunt jou op jouw levenspad. Voorziet jou in alles wat je nodig hebt. Alleen jij bent de initiator, de creator.
Wat je doet is vragen en ontvangen. Het ontvangen van de steun, de bedding, zodat jij jouw licht laat stralen. En de aarde helpt jou om dat te manifesteren. Om het neer te zetten. Uit te dragen. En het een vorm te geven. Jij bent de beeldhouwer. Jij krijgt alle materialen, alle ingrediënten. En jij creëert jouw leven, zoals Michelangelo zijn beeldhouwwerken creëerde. En voel dat lichtpunt in het midden van je borstkas. En doe een wens. Wat is jouw behoefte op dit moment? Wat zou jij aan de wereld willen bijdragen, waardoor de wereld een beetje mooier wordt? Wat vind jij daarin belangrijk? En doe een wens. En herhaal deze wens 3 keer in de tegenwoordige tijd. En vertrouw erop dat het zaadje nu is geplant. En het heeft jouw aandacht nodig om te groeien. En zijn weg te vinden. En stel je maar voor wat voor gevoel je hebt als jouw wens is uitgekomen. Voel de dankbaarheid die er is als jouw wens is uitgekomen. En deze dankbaarheid adem je in en uit door je hart. En dit blijven we een tijdje in stilte doen.
Haal dan diep adem in door je hart en weer uit door je hart. Word je weer bewust van je lichaam, de stoel waarop je zit, de ruimte waarin jij aanwezig bent. En je mag je wat gaan bewegen, wat rekken, wat strekken. En weer rustig terugkomen in je dagelijks bewustzijn. En je ogen open doen. En helemaal aanwezig zijn in het hier en nu.